geval mooi voor. Wat zijn je? Ik zou in elk geval mooi voor. Ja. Dat zie ik. Dus, ja, actie. Maar dit is toch gewoon een heel gezellige dag waar je rustig gewoon wat kuieren hier. En gewoon om jou genieten. Ja, voor mij telt zo gauw mogelijk aan de andere kant in te komen. En voor de rest, ja, cultuur snuiven, dat ook steeds wel. 3, 2, 1. Goedemorgen. Hoe is het? Ja, je hebt voor best, joh. Ja? Nou, ik zet maar even terug, jongens. Ja, maar waar in een licht zitten mooi. Nou ja, dat maakt wat harder aan. Ja, Ik ga hem nou wat in. Nee, maar en dus jij al een hele kloft inhellen? Ja, ik denk dat ik nou misschien een 100 van me had, dus dan ga ik al 1400 te pakken. Hoppakee. Dus aankletsen met die handel. Ga eens erop. Maar ik zeg jou net even muiven naar de meesten daar, hè? Nee, dat zie ik. Ik heb de kleppen op en ik heb er niet in ding voor waren. Dus ik doe dit net voor de wil. Ik wil eigenlijk hier over binnen wijzen, dan maak ik nog een tof leeg. Hoe is het? Nou, wat is zwier? Dat zie ik. Normaliter dan ga ik 2 flesjes drinken bij me op 40 kilometer. Maar die heb ik onder wel 3 gevuld. Dat ben ik net gewend. Als ik de zaken erin zet, dan rent het wetter niet meer straal met de kopdel. Nee joh, had je hier een hoeren net? Nee, lang net meer. Lang net. Nee, dat wordt wel bij jou het waan en dan mag ik nog avanceeren. Wat nou? Nou, Spanje en plezier, joh. Spanje? Ja, dat zie ik. Maar ik heb... je wordt wel heel zo drinken gewoon. Maar ik ga je niet eten gewoon, dat ga ik normaal nooit bij 40 kilometer taart. Maar ja, je moet je dus leren aanpassen aan omstandigheden. Daar ben ik nou goed al achter gekomen. Smaakt het broodje wat? Of, Ja, het scheelt me nu weer op een maag, daar ga ik niet gelijk voor. Nou ja, dit mag het wel rijden tot een raad af. Oké. Ja, ik ben wel over de finish dan. Goedbaar, dit helpt. Zeg ik. Wat zijn Ik ben je? wel finish. Ja, dat is niet de finish. Oh, eindelijk jongen. Dat zeg ik. Eerste score nu. En we zijn weer een bankje, want die doen me dus hier aan de vorige keer al even. Goh.